Nou, de poelen die een paar jaar geleden geschoond zijn, noemen we dat dan ook wel, of gebaggerd. Die heb ik van tevoren bekeken. Wat zit er nog allemaal? En dus een soort momentopname. En de jaren na het baggeren heb ik het gevolgd. Van, wat gebeurt er? Heeft het inderdaad zin om dat te baggeren? Ja. Komen die soorten allemaal weer terug? Ja, want deze poel is er bijna aan toe om weer een keer gebaggerd te worden. Een paar jaar geleden is die geschoond. Oh, ja, ja. Nou, dit is bijvoorbeeld dit is een libella-larve. Oké. Ja, je ziet zijn ogen hier, hè. En het is echt een onderwaterrover, hè? Die vreet van alles. Ja, dit is de larve van een heidelibel. Wat is dit? Heel veel uitsteeksels zitten eraan. Ja. Dus de larve van een elzenvlieg. Oh, dat is er ook een. Met zo'n zwart bandje. Ja. Ja, een larve. Een larve van een keizerlibel. Oh, ook. Maar die zit nog Zonnetje wel komt er een jaartje beetje bij. Joh, het is een heerlijke ochtend, Wim. Ja. En dan hebben we dit nog gevonden. Ik zal hem even neerzetten. Dat drijft in het water zo half. Wat is het nou? Het drijft zo in het water, een soort schoorsteentje, en er komt er zuurstof in. Hier zit een groot gat. Ja. Maar dit is de kokon van de spinnende watertor. Dus de grootste Nederlandse waterkever, zo'n beest. Ja. Het vrouwtje dat spint een kokon. Vandaar dat spinnende watertor. En dan ieder kokon legt ze eitjes. Ja. En dan drijft dat aan het wateroppervlak. Dit zit half onder water, ja. En hier komt de zuurstof bij. Nou, ja. En als die eitjes uitkomen, dan komen de larfjes uit. En die komen via dat gat, dat komen ze in het water. En dit drijft als een soort Barbapapa-huis, drijft het zo. Ja. En je zegt, dit is een soort schoorsteentje, waardoor zuurstof bij die larven komt.